Kom anders even een stukje deze kant op. Want ben jij, even kijken, jij bent niet Tom, John, jij bent, oh nee wacht, de familie John. Familie John, ja. Hi, ik ben Bas. Manon. Manon? Ja. Oké, Manon John. Ja. We reden hier langs en ken je het programma toevallig? Ja, zeker. Ja? Ja. Oh, we kennen ook Plaatkallen. Jij kent ook Plaatkallen, ja. Want best ik van hier? Ik ben van Maastricht eigenlijk. Ik woon hier al 26 jaar. Wow, wat dapper van Nejeng. Precies. Missen het niet? Nee. Nee? Nee. We reden hier langs en wie zoog dit? T. Digwit. T. Digwit? Ja. Vertel. Is Welsh. Kijk, had ze het toch goed? Ja. Ja. Want die partner is een Welshman. Ja. Hoe is dat dan samengekomen? Nou, dat is al bij de afstand in Maastricht. Ja, en toen zijn we voor een stijgen gekomen. En wat deed Sticht door dan? Ik woonde in Maastricht, ja. Ja, maar... Oh, niet bij de afstand. Niet bij de afstand. Nee. Ik werkte op een gegeven moment in de Sligro en daar werkte hij ondertussen ook. En daar was leren kennen. Klinkt heel romantisch. Nou, dat valt best wel met. Tussen de pallets met grij en toen sprong de vongeuver. Zo kan ze het zeggen, ja. Ging dat heel snel of? Nou, ja. Of is dat zo een hulend iets samengewerkt en op een gegeven moment? Nou, nee, hij werkte bij de groenteafdeling en niet bij de visafdeling. En was dat ver uit elkaar? Nee, lag neveneen. Dat lag neveneen, ja. Ja. En waar had je de eerste stap gezet? Dat is al zo lang geleden. Dat durf ik eigenlijk niet meer te zeggen. Oké, want volgens mij ging dat wel een beetje gezamenlijk, ja. Dus je zit uiteindelijk samen heen naartoe verhoest? Ja. 26 jaar geleden? Ja. Okay. En waarom heen naartoe? We gingen toen kort op het werk wonen. Ik werkte toen op Natkar en hij werkte bij Philips in Sittard. Oké. Ja. Maar dat is niet meer? Nee, dat is ondertussen het dat anders. Dat heet niet. Okay. Ja, dit moet dat straks allemaal weg gaan piepen in de... Dat mag ze allemaal niet zeggen, toch? Ja. Dan klinkt dat ook leuk, ja. Wat betekent het? The Happening House. Het huis waar alles gebeurt. Oké. Zo kan ze het vertalen. Dat is denk ik, maar volgens mij is dat een Welsche spreuk, hè? Ja, dat is van een oom van mijn man gekregen, ja. Ja, de dukker gebroek wordt. Vrij vertaald, wat gebeurt er hier dan zo allemaal? Nou, gewoon het leven, hè. Gewoon het leven. Die gaat werken, de komt toe, steps kinderen, die gaan naar school, die komen terug, die gaan ondertussen ook werken. Ja, zo gaat dat. Wie oud zijn de kinderen nu? 19 en 23. Hebben die ook toevallig Welsche namen gekregen? Nou, wel Keltisch. Keltisch? Ja. Dus, vertel. Caitlin en Finley. Finley? Ja. Dat noem je Fen, denk ik, hè? Nee. Finley? Echt Finley. Ja? Ja. Dat doet er zelf ook? Heeft er zelf ook ja, we zien vrienden ook. Ja. Cool. Ja. Hoe lang is wie heet die man trouwens? Nathan. Nathan? Ja. Wie lang is Nathan al? Meer dan 30 jaar al. Ja. En die heeft neem ik aan nog wel familie en zo in Wales, ja. In Wales. Hoe noemen ze het zelf ook alweer? Is Wales in het Keltisch? Welsh. Welsh. Oh, in Keltisch? Ja, wie noemen ze het land zelf? Dat heb ik geweten, maar volgens mij Cymru of Cymrae of zo gaat, ja. Ja. Maar daar heeft dan nog familie, neem ik aan? Ja, de papa en de mam en een broer. Is dat dan regelmatig ook eens een keer de kant op? Ja, normaal 2 keer per jaar. Immer wel, ja. En dan gewoon de kinderen mee? Meestal, tot nu toe nog wel. Ja? Zelfs op de leeftijd nog, ja. En dat is dan met uitkomen op de boert? Of vliegen? Door de trein, door de tunnel. Ah, oké. Ja, vind ik fijner. Maar we hebben alles al gehad. We hebben al gevlogen. We zijn ook al op de boot geweest. Ja. Heb je ook wat van het land gezien? Ja. Heeft het echt allemaal leuke plekken? Nou, op zich wel. Met de familie gewoon voor meestal. Hè. Daar overal wel van alles bezien, ja. Oké. Ja. Wat vindt ze van het land? Geweldig. Mooi, heel veel natuur. Ik denk dat heel veel mensen die dit nou zien, nog nooit in Wales zijn geweest. Ja, die willen gewoon. Een echte aanrader. Ja? Ja. Kent ze het vergelijken met Ierland? Ik ben nog nooit in Ierland geweest, dus dat weet ik niet. Maar heel ruig? Ruig landschap? Ja, toch wel. Heel veel groen, heel veel bergen, heel veel op en af. Ja. Heel veel groen, heel veel kust.
Kent ze zich redden met Engels inmiddels? Met Engels? Ja? Ja, jawel. Ja, dat is eigenlijk tweetalig. Het is Welsh en Engels. Is voor ook nooit een optie geweest? Dat door te te gaan gaan wonen. wonen? Ik weet niet, we hebben hier gewoon eens leven. Dat is zo gelopen. Dus ja. Merk ze nooit aan Nathan dat er wel eens heimwee heeft? Nou, het is meer een heimwee naar de familie. Ja. Ja. Wat zien het voor mensen, Welshmen? Hoe moet ik dat zeggen? Ja, ik voel me daar wel thuis. Ze zijn heel vriendelijke lui. Ja. En nog trots op hoe ze vanaf komen. Ja? Ja. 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 Hebben ze een nationaal gerecht? Nee, Of niet is het echt. culinair niet zo... Er is niet veel verschillend met dat van ons. Niet? Ze hebben alleen geen stampot, dat niet. Maar voor eten, als we daar zijn, eten we eigenlijk hetzelfde als wat we Rio eten. Dus, Hebben ze er ook de pies en zo? dat hebben ze er ook, ja. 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 Ik word net aan het kijken. Wat is dat een hobby uit ik erachter? Ja, Van die man. nu ondertussen van de zoon. Dus Finley rijdt ook met... Vinnie riet ook dan met, ja. Wat- In wat- principe rieven we allemaal met alle auto's. Mogen wij even kijken? Ja, van mij mag je kijken, ja. Ah, ja. Ja, nee, maar ik kan me voorstellen dat we zullen het merk maar niet nemen, hè, want anders moet hij nog meer piepen. Ik kan me voorstellen dat Finley dat ook leuk vindt. Maar de dokter rijdt er niet in. Nee, die rieden de eerste. Ah, oké. Mhm. Aha. Voornamelijk. Ja. Hey, Ja, is dat die nou Welsman? dat is het. Maar of hij in beeld wil, dat weet ik niet. Nee? Nee. Nou, dan zullen we maar niet filmen. Hier is een stofzuiger. Ja, Is het nog denken van, waar zal ik gaan Hij stofzuigen? is de kachel, alleen zien, Ah, de oké. Astruden zien. Ja. Is het een handige? Ja, heel erg. Ja. Ja? Het twee rechterijn, laten we het maar zo zeggen. Denk ze, zou ze zichzelf ooit nog weg gaan, hé? Ja, ik zeg nooit, hè. Ik zou het niet vervelend vinden om daar ook te wonen. Maar ik voel me hier ook op mijn plaats. Ja. Mhm. En Maastricht, heeft ze door nog familie? Ja, mam. Mam. Mam, ja. Ja. Pap niet meer? Nee. Nee, helaas. Die is tegen ontvallen. Ja. Oké. Ja. Maar moeders en dochters die hebben toch altijd een hecht contact. Hebben ze eerder aan daar Absoluut. contact met mam? Ja. Ja. Al is het via de telefoon, ja. Mhm. En hoe dik ga je ze door in? Nou, mam, ik heb meestal 2 keer in de week heen naartoe. Ja. Dus die rijden ook nog zelf? Ja. Past het uit de geval niet op oprit, hè? Nee, dat klopt. Nee. Vol is vol, hè. Ja. En mam is ook een trotse oma. Ja, absoluut. En Caitlin en Finley die zien ook groots op oma. Ja, vanzelf. Ja, tuurlijk. Ja. Heeft ze nou ook, heeft ze hem ook wel eens laten proeven van de vaste lovend, van de carnaval? Ja, maar dat is niet zijn ding. Ik heb wel eerder jaar met, maar dat is niet zijn ding. Oké. Mhm. En voor dich wel? Ja. Ja, dan wordt dat Maastrichts bloed toch, hè? Oh, dus Ja, dan, ja. dit ga je dan door Maastricht. Nou, Op dan straat. wel, dan niet. Ja. Meestal hij in de buurt. En de Ja. kinderen? Mijn zoon wel en mijn dochter is just pap. Helt daar niet zo van. Oké. Nee. Alleen wat carnaval betreft of ook qua karakter? Allebei. Ja. Het is echt zuiver het karakter, zuiver de pap. En mijn zoon is zuiver mij qua karakter. En wat zien ze nou, de kinderen? Werken. Ze zien werken, ja. Wat Ja. doen ze? Mijn dochter heeft gewoon een bijbaantje nog omdat ze studeert. En dat deed poetsen in het ziekenhuis. Ja. Poetsen in het ziekenhuis. Ja. Ja, een bijbaantje, nou. Ja. Ze moeten toch ergens gaat bijverdienen. En wat uit Finley precies? Daar zit op een busgebied. Hier Oké. mag ze ook allemaal niet zeggen. Nee. 3 pakketjes van. De re- Pakketservice, ja. Dus dus hij heeft van het Rio ook zijn werk gemaakt. In principe wel, ja. Nou, ik denk dat onze nieuwsgierigheid wel Gewekt is. bevredigd is. Want, Oh, gelukkig. ja. Ja. Gewekt was ze sowieso door het beurtje. Het huis waar het gebeurt, waar alles gebeurt. De Happening House. De Happening Waar alles House. gebeurt. Ja. Oké.
Hey, leuk dat je ontmoet te hebben. Ja, Manon. hetzelfde, dankjewel. Manon John. Ja, Manon John, ja. Fijn weekend. Hetzelfde, dank je. Ja, komt er naar de TV.